semeia que terá. zaad en de aarde. Então, me diga que Deus quer mostrar a nós, Wat ons wil laten que nós zien, cada um chega na dat er ieder van conscientização, ons tot een t-shirt wij kennis. dat wij kennis moeten komen. Que esse minha liberdade está para En wat ver. het staat eigenlijk voor staat. Vou pedir nós tenhamos nos mencionando de Heel Deus, veel van ons noemen onze eigen kinderen Gods. pero é verdade tá com esse minha, com a palavra, Dat het de zaad, dat het woord is. Dat nós het não woord tem is, compreendimento nem conhecimento é real de Deus. dat we niet de wijsheid, de kennis en de kennis en de wijsheid van het woord hebben. Dus significa agora nós compreender o que Lucas 8 está para com nós. Wat Lucas 8 tot ons spreekt. Nós também no começo da Dan história, kunnen we zien aan het begin van het verhaal of historie. como que tem tanto está seguindo Jesus ali foi de menigte, ali foi uma Dat abundância. heel veel Jezus volgen, maar vanuit een menigte. Me pergunta vai dar cada um de nós individual. Mijn vraag is dan ieder van ons, of van jullie hier, Bota parte de menigte bij é, het deel van het menigte, bota parte de um discípulo. of van een discipel. Ante pergunta de discípulo, tá bota discípulo com liberdade, tá compreendendo o que tá para na En een vraag aan de discipel is begrijp je wat er aan jou gevraagd wordt? Mas sobre tem discípulo em verdade de Deus. Want er zijn wel die Mas nós aceitamos como nosso Salvador. en dat wij hem aangenomen hebben als Pelo momento vai virar seu discípulo. Dus op dat moment word je zijn discipel. Pero a pergunta tá bota compreendendo o que tá para com begrijp je wel wat hij tegen jou spreekt? Mas esse minha da sua palavra. De zaad is het woord. Zijn Discípulo woord. não tem compreendimento En de als je palavra. begrip hebt van het Com woord, esse minha quando agora sembrar em voo, gezaaid wordt in jou, como que carga hoe fruta? wil jij dan vrucht dragen? Ando tá com a fruta bota En welke cargando. vrucht draag jij? Se esse minha bota sua palavra, Als het zaad dat zijn woord is, não tem fundamento real de nos vida. geen fundering heeft in ons leven. Me quer mostrar o que tem escrito. Ik wil jou laten zien wat geschreven staat. De versículo 7 me tá começar. Vers 7. E então disse, e outro seminha a cair meio de mata de sumpinha e a mata de sumpinha a crescer junto com ele e a roguer a Lucas 8 vers 7 begin ik even. De 8 de bisa e outro seminha a cair em bom terra e a crescer e a produzir cosecha 100 vezes mais tanto. E 8 de papo de ame com a com o discípulo. Ons die discipelen zijn. Foi aí que nós mesmos é bom terra. Moeten we de goede Mas a avisa sim, tá querendo o que Jesus faz na cruz para mim. Ik geloof dat Jezus voor mij aan het kruis heeft gedaan. E se você quer o que Jesus faz para na cruz, então ele pode vir o de Deus. Dan ben je een kind van Então passou para vir o de Deus. Omdat je een kind van God bent geworden. Esse minha que tá palavra, Het woord is que tá Deus dat fez, God zelf is. tá a parte de abo Is een subibar. deel van jouw leven. Então não fica com outra parte e caminha que esse minha que é cair em bom terra. Waar de zaad in de goede aarde is gevallen. Não por motivo que ela cai sobre aceitar Niet Cristo, omdat het geval is dat je Jezus hebt aangenomen. pero o motivo que é fácil de começar a crescer. Mas esse minha que tá parte de bobida. Want deze zaad is het deel van jouw leven. E se esse minha que tá parte de En bobida, als dit zaad deel is van Goed, jouw de palavra. leven, dat het woord is, escuta Deus, dat God is. que com abo tem como fruta. En wat heb je dan als vrucht? Me que podemos não pensar para bom Dus ik wil mês. jou laten denken voor jezelf. Maneira não sai aí, ele é moqueta. Zoals we gisteren de vuist hebben gekregen. Essa aqui tá me mês. Dus dit ben ik zelf. Não é não do nome bom daí Niemand aqui. geeft me een goede duim. Essa aqui não ficar me tinha Dat escola betekent dat não. ik mag kiezen. Essa aqui De não keuzes. ficar com alguém que me saque Dat e me dá em betekent Cristo. Dat ik weet wie ik ben in Christus. Então não sai 4 pontos na que tá para En pé. we kregen 4 punten. Como é que é para me waarop estimar? staat hoe ik hem Então nós tá braça a me dentje. En we omhelzen onszelf. Então me braça a me mesmo dentje. Wanneer we onszelf omhelzen. Me dá braça a me mesma maneira. Deus quer para me estima me mesmo Dus dan também. omhels ik mezelf zoals God wil dat ik van Amen. mezelf Agora me hou. vira moqueta aqui Dus agora. als ik de vuist zie, Me digo agora o cada um anda me também tem mesmo moqueta dan moet aqui. ik me herinneren dat elk broer of zussen van mij dezelfde vuist Dus hebben. você também tem que ter é dele que tá sumessa Dus dat aqui. betekent dat zij of hij die duim Proteja de amor. beschermende liefde. Que mais você tem que assim? Você tá En para dan moet er nog parar, meer gedaan worden. Weet jullie de Marcos 2:30. Marcus 12:30. Coração, alma, Força. força. Ok? Dus dingen zijn Deus está guardando nós em kracht. En kracht, oké. Botem o corpo mesmo Je que moet o guardar jezelf em dia. dat je in hem
jezelf moet... E palavra nós não me de mais. Dit gaan we nooit meer vergeten. En dat is ik bisa aqui na. Você me pergunta na água na Dat is mijn vraag aan jou. E esta bisa En na dan zegt hij in 9 assim. vers 9. Su discípula Zijn discipelen a começar com 3. begonnen aan hem te vragen. Kiko é parabola aqui tanificar. Wat is deze Parabola. Tanificar. betekent? Wat Entende? Nós estamos papiando de Wij multitude. praten niet over de menigte. Puta met a sigi passando na mira milagre. Omdat ze wonderen zien. Nós estamos papiando de We multitude. praten niet over de menigte. Puta sigi. Die volgen. Passei com os duches na mira rondo dibo. De fijne dingen om jou. Nós estamos papiando de estampa missa sim a Deus. Degene die ja zijn. Que estão com tudo já domingo, missa quanto dia mais de simão. En hoeveel keer in de week. Nós estamos reunir com Komen outro. we samen. Nós estamos adorar, glorificar. Geef hem eer en glorie. Escute a palavra. Luisteren naar het Escuta aqui, woord. esse minha. Dat het zaad Escute is. a palavra. Dat het woord Escuta Deus is. mesmo. Dat God zelf Vai is. casa. En dan gaan we naar huis. A tua vida está seguindo mesmo En com mijn leven blijft hetzelfde. Que a palavra que Wat parece que está voor sendo devolvida woord se heb esta je esse minha. ontvangen? Wat doet het woord dat je ontvangen hebt in jouw leven? Comportar a vida está seguindo Hoe mesmo is het com mogelijk dat jouw leven hetzelfde is? se esse minha tem palavra. Als het Até palavra de Deus mesmo. God zelf is. Então quando te larga a palavra En cambiamos. laat het woord jou niet veranderen. E não cambia a multitude que está seguindo o cubo. De menigte die jou volgt niet veranderen. Se abo como discípulo não tem Als jij cambio. als discipel geen verandering. Me digo stop de vai meu irmão. Ik moet ermee ophouden om Kom eens aan mijn me bloed mes. te zien. En om naar mijn... Passou me digo Begin esse mezelf dia te- para mim bom estabilizar de minha vida. Want ik moet dat zaadgoed in mijn leven eerst geworteld hebben. Thank you. Amen. Amen. Wil ik de wijziging, de verandering gaan ervaren in mijn leven, Nice. dan moet ik degene zijn dat het begin maakt. Sim, die Biblia betekent Anders komt die verandering niet. Luister mensen, we gaan allemaal door hoofdpijn en verdriet en teleurstellingen heen. Ik ga jullie één ding, ik hou van voorbeeld van mezelf te geven. Iedereen die mij kent weet dat ik dat graag doe. Ik ben nu ik word getraind aan een deel van mijn karakter. Dat nu is de tijd van God, dat stukje in mijn leven gaat veranderen. Dus dan krijg je mensen op je pad, die dat stukje wat God in jouw karakter wil gaan veranderen, gaan triggeren. Daar word je eigenlijk die wortel. We hebben wortels van het oude. En niet alle wortels zijn gelijk eruit getrokken. Maar wanneer de geest van God, dat het woord is, in ons te werk gaat, hij moet alles wat vuil is wegtrekken. Want het nieuwe woord, dat het zaad is, dat moet toch vestiging krijgen. Want op hem bouwen wij onszelf. En dat wat fout is, moet eruit. Maar er is een tijd voor alles in ieders leven. En daar moeten we voor open gaan staan. Want als het woord God zelf is en hij bezoekt je dag op dag op dag, omdat jij dat vraagt, wanneer die tijd aanbreekt, sta open om het te ontvangen. We moeten gaan openstaan om het te ontvangen. Ik zeg je, het is pijn. Ik vind het erg, ik geef jullie een voorbeeld. Ik zeg jullie, God heeft Poppy in mijn leven nu gebracht. Ik weet dat het een vrouw van kunde is. Ik weet dat het een vrouw van wijsheid is. En op haar manier is zij ook een nederige vrouw. Maar Francie, de karakter botst. Want er is iets in mijn karakter dat nog gevormd moet worden. Maar als ik haar, die God nu gebracht heeft in mijn leven, niet ga leren omhelzen met wat we hebben meegekregen, dan loop ik dat mis wat God in mij wil omzetten om groter te gaan doen in zijn naam. Ja. Ik zeg jullie, Chai kan jullie bevestigen. Zij, oh mijn God. Ik mag het eerlijk zeggen, ik vond haar irritant. Mijn God, ik dacht, mijn God, hoe moet ik hier met dit vrouw omgaan? Het is niet iets wat ze niet weten, want ik heb het wel altijd eerlijk tegen hen gezegd. Ik heb haar nu in mijn huis. En als God me moet trainen, ik zeg, Vader, hier ben ik. Want hij heeft mij gezegd gisteren voor jullie erbij stonden. De volk die ik jou stuur, niemand wil ze lief hebben. Maar ik heb jou een speciaal hart voor hun gegeven.
En daar moet ik wel naar willen luisteren. In jouw leven is dat ook hetzelfde. Is het jouw karakter? Is het iets anders? Maar sta jij open voor dat wortel? Dat dit zaad veranderen moet. Opdat we kunnen gaan en komen waar God wil. Hij zegt hier. Su discipelen in 9. Su discipelen a comisa puntre kike parabola que significa. En luister bij 10. Ela pisa na boso bij wie? Boso. Wie zijn we boso? Wij de discipelen. Niet de menigte. De discipelen. Wij, de kinderen van God. Zegt hij, e ela bisa na boso a worden na pa conocer el ministerio nang di reino de Dios. Maar na e outro nang eta worden na de parabola. Dus wat ik jou wil vertellen vandaag, als jij de zaad, want het zaad is het woord. Als jij geen snappen van dit hebt, moet je je afvragen, waar sta jij? Ieder die hier zit, je moet verlangen, ik wil het kunnen begrijpen. Want hij zegt hier, luister discipelen, aan jullie heb ik kennis gegeven, begrip, openbaring. Maar aan anderen kan ik nooit zomaar spreken. Waar sta jij vandaag met deze zaad in jouw leven? Doet hij wat hij moet doen in jouw leven? Doet hij die verandering wat hij moet brengen in jouw leven? En dit is niet de menigte die hem vroeg. Zijn discipelen vragen hem. Kan je je voorstellen wat Jezus doorheen gaat op dat moment? Ik loop met deze mannen dag en nacht. En dan gaan zij mij vragen, wat heb je samen niet? Ik kan me voorstellen, die houding heb ik echt vaak. Wow, moet ik weer gaan uitleggen? Die houding heb ik. Ik weet dat dat iets van mijn karakter is van, oh my gosh, I have to change. Ik beken het nu, I have to change that. Because God is showing me. When they ask me, I give them an answer. I can imagine me that he was thinking like, what? Why they are not understanding what I'm telling them. En dan zegt hij dan. Você que não compreendeu o mirete bisa. Maar na outro nang, ita wordt na den parabola. Dan moet je lezen bij vers 10. Dan heb je het voorgezet. Pa miradona no mira. E tendedona no comprende. Wat wil ik jou zeggen? Als discipel heb jij een andere kijk, heb je een andere oor dat je alleen door de geest van God kan hebben. Want deze zaad, dat het woord is, wordt alleen geopenbaard door de geest van God aan jou en mij. En er zullen velen zijn die ook zullen horen, maar dat wat tot jou gesproken wordt, is alleen tot jou bestemd. Want hij spreekt met ons van het koninkrijk op een bijzondere wijze. En soms wil je dat de andere begrijpt wat jij begrijpt. Je wil dat het andere verandert, dat in wat hij moet veranderen, vergeten dat dit wordt jou uitlegt. Ik heb het aan jou gegeven dat jij het kan zien. Ik heb het aan jou gegeven dat het kan horen. Want er zijn velen die om jou heen zijn, die zien maar niet zien, die horen maar niet horen. En dat heb ik zo bestemd. Dan moet je dat begrijpen. En als je dat gaat begrijpen, dan frustreer je jezelf. Dan frustreer je jezelf niet. Want als je dit kan begrijpen, dan kan je ook zien waar staat mijn andere zuster of broeder nog in zijn geloofsleven. Want wij spreken hier over discipelen. Die hem de vraag stellen, dit en dat, wat zeg jij tegen mij? Ik heb het niet over de menigte nog, we hebben het over wij die hem kennen. Jij hebben gezegd tot hem. En dan zegt hij in 11, Awor e parabola ta exaki. Dan gaat hij de uitleg geven van de parabol, van vers 11. Esse minha e palavra de Deus. Lucas 8, vers 6. Ja? Awor e parabola ta exaki. Esse minha e palavra de Deus. E esnan canto de caminho de esnan atende, depois diabo abin. Dan geeft hij de uitleg over wat er gebeurde met de zaad, dat Gods woord was of is, in de grond. En bij het einde zegt hij, e esse minha de bom terra de sunco atende e palavra, com coração honesto e bom, e ta retenessa aqui, e ta dando fruta,
Kuta perseverancia. Dat is in vers 15, Lucie. De laatste vers. Ja, vers 15. Inana de bisando amiquabo. Si bo a comprender si mia. Kute palavra. Over de zaad dat het woord is. Anterior que você compreender, o ora ela há su lugar. Para mim rectificamente, esse minha é a palavra de Deus. Het zaad is het woord van God. En wij weten dat hij zegt het woord van God is God zelf. Ja, want dat in het begin. Zegt hij in Johannes 1 zegt hij dat. Ja? Dan ga je inzien dat de laatste vers, vers 15 in de Antilliaanse Bijbel, ik weet niet wat het bij jullie is misschien, 16 of 14, maar dan zegt hij hier, esse minha de bon terra, dan praat ik over wij, want wij zijn de discipelen, wij zijn de zaad dat in de goede grond is gevallen, zegt hij hier. Tesun quatende is degene die heeft geluisterd naar het woord met een eerlijke hart, een eerlijk en goed hart. En behoud deze. En deze zal vrucht geven dat perseverantie heet. Volharding is. Dus de vrucht die jij kan gaan geven omdat deze zaad nu in jouw leven staat, is volharding. Hij heeft niet gezegd dat je andere vrucht op dat moment krijgt wanneer je hem ontvangt. Dus als jij een goed hart hebt en een eerlijk hart hebt, dan komt het zaad daarin zitten. En omdat het deel van jouw bestaan geworden, ga jij een vrucht dragen. En de vrucht die jij gaat dragen nu naar heden is volharding. Want elke beproeving gaat nu meer komen dan ooit. Nu ga je, ik zeg je, getriggerd worden tot wanneer je niet kan bestaan. Hoe lang nog, hoe meer. Maar hij zegt die de vrucht dat jij draagt als jij mijn zaad en mijn woord aanneemt. Ik zeg je wat het is. Het is volharding. Nou, papiamento, perseverancia. Hoe je zegt in English? Perseverancia? Perseverance. Yes, perseverance. Quem não sabe isso em espanhol? Persevera. Oké, dus er is iets wat anders moet gaan zijn in jou. En hij zegt niet een andere zaad. Hey, komt er probleem in mijn huwelijk? Wat moet ik leren doen als ik deze vrucht als grond heb? Persevera. Heb je problemen met de kinderen en alles andere? Wat moet ik doen? Volharden. Wat jij doorheen bent gegaan, wat moet jij doen? Volharden. Wat het ook is in je financiën, wat moet je doen? Volharden. Wat je ook doorheen gaat met die kamerhuis, wat moet je doen? Volharden. Amen. Ik ga je zeggen, iedereen die hier zit, de meeste mensen kennen mijn dochter. Ik zeg jullie, ik moet volharden. Want ik zie de wonder nog niet. Maar ik volhard, want dat is de zaad dat in mij leeft. En ik weet, de Heer heeft mij beloofd dat zij genezen zal worden. Hoe en wat is niet mijn situatie en mijn probleem. Mijn kijk moet gericht blijven dat zijn woord is ja en amen. En wie dat ook anders wil zeggen, wie dat ook anders wil spreken, is niet mijn probleem. Mijn probleem is dat ik weet nu dat ik mijn pluimpje geef. Want zolang ik op hem blijf kijken, hij heeft mij gezegd, jij bent uniek. Kijk naar je duim is anders. Ik ben uniek. En als hij zegt, mijn deel is, ik ga volharden. Wij gaan volharden. Kijk niet steeds naar achteren. Schat, ik zeg jou één ding. Blijf niet naar achteren kijken. Want achterkijken houdt ons tegen. Ik zeg jullie, weten jullie, deze zuster die zit, heeft echt een zware jaar achter de rug. Daarom zei ze gisteren, 220 kijk ik naar op. Maar als zij jullie kan vertellen, als je wil, hun getuigenis geven straks alsjeblieft, dan zeg ik jou, als je kijkt door wat zij heen is gegaan, en zij hier aan tafel zit, ik zeg je schat, de helft wat jij dan tegen hem aanvecht, is niets te vergelijken. En zij kan ons echt getuigen van volharding, vind ik. Ik ben haar niet aan het prijzen, hè. Maar ik moet wel de getuigenissen herkennen. Dit zijn de getuigenissen. En ik kan jullie zeggen, dat zij hier zit is genade Gods, is liefde Gods. Amen. Ik denk waar zij doorheen is gegaan. Zij niet met ons samen,
dit duimpje voor haarzelf niet eens zou durven op te hebben. Want ik denk dat ze vaak de vraag had gehad, waar ben ik de mis in gegaan? Was het mijn fout? Ik denk dat ze vaak met die vraag heeft gezeten. Maar we hebben vandaag en gisteren meegekregen. En ik zal het nooit meer vergeten. Ik geef mezelf nu naar heden een pluimpje. Wat jij van mij vindt of denkt, ik geef het mezelf. En ik vind dit woord bevestigend weer. Wat wij gaan doen. Is we push on. We gaan volharden. We gaan persevereren. We gaan... We go have the perseverance. Push on. That how we are push on. Push on. Pray until something happens. Oké, peeps. Ik dacht, ik ga het eerst met jullie afdelen, want dit is het thema van de weekend. Dadelijk gaan we gediend worden door getuigenis en zoals de Heer leidt. Stel je voor open. En dat is ook mijn woord wat Irino zei gisteren, want het is ook mijn woord. Alles wat niet voor jou is, shake it please off. Don't let it get new wortel. Laat het geen wortel krijgen. En zit je ergens mee, ik ben hier voor jou, spreek het met mij en dan bidden we het samen weg. Want soms weet je, heb je ook twijfels. En twijfels is niet van God. Oké? Dus alles wat je hoort of vindt of krijgt, is dat niet van jou, zit je niet fijn, schuif dus van je af. Wat goed voor je is, neem dat mee. Hou dat vast. En persevere on it. Oké? Amen. Stay blessed.